maar 40, 50 bussen te kanaal. Een goede kanaal is een beetje water, goed karwet en een goede keer in de bus. En dan zo snel mogelijk knallen. Ja, je renkt een kanon, zet je het in de brui gewoon. En dan komt er een andere machtige kanaal van. Daar hoef je maar heel weinig stress mee wakker te maken. Dat is aardig gelukt. En nou, dat zou wel. Elke keer weer een feest, het karbit zitten. Ja, dit is een fantastische traditie. Die gebeurt rondom in onze gemeente. En ja, dat mag je er gewoon inhouden, want dat je er een beetje bij op houden is die. Dit hier heb je met heel goed reguleerd. Toch van tevoren al goed vers te stellen met karbitzitplakken binnen. Scheelt dat een hele lijn in de organisatie? Nou, ik denk het voordeel daarvan is dat we als gemeente weten waar wat gebeurt, waar karbit zitten wordt. We gaan goede afspraken maken overal. En ja, daar wordt het nog veiliger van, denk ik. En zo moet ik wat mijn man omgaan, denk dat er geen rare dingen gebeuren, dat je weet waar het gebeurt. En nogmaals, daar hebben we als gemeente, dus burgemeester had de goede dingen die en hebben we hele goede afspraken moeten maken. Is altijd hier een periode, de aardisdij en de inwisseling, een periode waarin er een prutte calamiteiten voorkomen? Nou, ik moet zeggen, gelukkig valt dat de laatste jaren hoe langer hoe meer daar. Er wordt ook op hoe langer hoe meer plekken wordt er wat georganiseerd voor mensen. En daardoor wordt er minder vernield, gebeuren er minder rare dingen. En ze moeten het ook wezen, want in een feestje eigenlijk hoort nee. En ja, daar moet je de mijn wat het moois van mee. Meestal ben lekker jongens even thuis hoort jongen. En nee, dan is er in een feesttenten waar zo zit er ja, vaak een groot feest. Waar de meesten even bij want er komen, waar ze een andere nee even goed naar hier wensje kennen. En ja, dat is de manier denk ik om mijn wander feest te vieren, zo'n dag en zo'n nacht. Hier in Damwoord op een Haatwij aan de eerste kanaal met het karbit zitten, Jan. Spannend? Ja, ik moet zeggen, dat heb ik nog nooit gedaan. Dus het is een hele ervaring voor mij. Ik hoop dat ik het wel even mag eerlijk zeggen. Maar fantastisch, want ik ga zien dat er wel rond 20 bussen lezen. Dus het wordt een prachtig feest hier. Ben de eerdapjes mee? Die ga ik net mee, maar ik ga zien dat er wel eerdapjes binnen. Dus ik mag vast wel even een paar lijnen. En dan zien we zien dat we een goede kanaal uit helden. Maar we die grote zelf beginnen. Ga nou even op de bus. Ja, dan zet ik touw. Gaan we eigenlijk beginnen? Nou, ik moet eerlijk zeggen, je schrik je oude daar wezenloos aan kanaal heet dat. Maar het is een geweldige ervaring. Mooi om dat een keer te doen. Het is absoluut voor herhaling vatbaar. En deze jongens die gaan nog wel even 3 jaar, dus ik show ik nog wel even. Ik ga even kijken. Oh wacht, ik ga dan even. Neem je. Ja, die kijk heel niet. Leo Braaksma van de ADS-ploeg in Ier. Traditioneel had je hem de meeste bussen van Dongeren deel staan. Is dat dit direct weer zo? Ja, dat is dit direct het geval. Termijn, dat nemen we onvanaf, want wij hadden altijd de meeste kanalen en ja, we zijn altijd al in mijn wander. Ja. Hoeveel bussen staan er nou ongeveer? Een bus of 60. We hebben in totaal hebben we 350 en we hebben nu 60 bussen dit hak we halen en we sharen ongeveer bij 40 man ongeveer. Is het alles gebeurd met 350 bussen sketten, hè? Ja, ik wil met meer. Ik ben hier met 1050. Dat is een millennium hier. Toen hebben we de Genfboeken verrekend dat we toen halen. Adam het Saadi, die is hier 24 jaar bij de vereniging. Ja, en die doet zijn heel leven er al bij. Ja, hij zit wel in een organisatie, maar hij doet het zelf niet, want hij moest aan het werk. Dat is wel jammer.
Maar we hadden hem hier naast u staan. Ze beren. Ah, Ja. Ja, dus, dat hadden we er wel bij. ja, hadden we er wel bij. Ja, vanmiddag om moedershow zullen er komen en dan hebben we een hondtank en een aardigheidje voor hem in de lokaal. Dus dat is wel mooi. Wat een win, jongen. Allemachtig. Het is schande, want de eerste kanaal verhoren de warp meek net. Maar we winnen met z'n allen van gezelligheid, pruttige bussen. Dus dat maakt het een pruttig goed. Het is de afsluiting eigenlijk een beetje van het jubileumjaar van Kalmerpomp, hè? Ja, klopt. Die boeren die hebben we er ook al jaar gehad. Die hebben we op een leedboord. En die is al door de lof gegaan. En dat weer het einde van ons jubileum hier. Gaan we mooi hier hoor? Ja, we gaan zeer geslaagd hier gaan. Nou, en mij dit natuurlijk als afsluiter. En we gaan feest gaan in het midden van die met grote tent en wandeltocht erbij. Hoe lang zijn we nou nog trokken alle jood? We hadden in zin een uur of 11 uur. Maar ja, het is gezellig bloot. En we hadden ons nog net en geven nog alleen terug. En vanuit Kalmerpomp wees bij jou alle jaar. Zeker!